Hij kan niet de trap op, Melanie. Het is een auto. Vrouw achter het stuur. Good life. Ruben, Melanie, Jason, Jalicia, Jaden. De grootste familievlog van Nederland. Good life. Goeiedag allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog hier op Good Life. Vandaag zijn we gewoon heel hard aan het werk voor jullie. We zijn namelijk bezig met de nieuwste vlog in elkaar te zetten. Ja, schat, want ik heb iets leuks ontdekt. Ja, wat dan? Ik heb hier een leuke Chinese site genoemd. Banggood.com. Banggood.com. Kijk, zo'n stallage heb je achterhoekje staan. Ja, die kan ik wel eens even laten zien. Kijk, dat is zoiets. Leuk, dat gebruik ik voor... Extreme Rides. Dan kan ik er zo voor zitten. Zo, kijk. En dan heb je een achtergrond. En dan lijkt het net of het alleen maar vuurwerk op de achtergrond is. Prachtig spul. Maar die doeken, je krijgt ze dus alles. Dus drie keer raden waar we het vandaan hebben. Kijk. Inderdaad, van deze website. Maar als je dus de kerstboom altijd achter je wil hebben staan. Nou, prima guest. Leuk toch? Hebben ze ook wel voor de kinderen? Want dan moeten we natuurlijk nog kerstcadeaus hebben. Iets van Lego of zo. Lego. Eens even kijken. Okay, nee, dus doe maar Bricks. Bricks heb je ook. Het is natuurlijk wel allemaal Engelstalig. Ja, Bricks heb je ook. Even kijken hoor. Oeps. Ah, wacht. Dat is wel leuk. Och, ik heb al wat leuks gezien. Zie je wat ik zie? Ja, ik zie veel roze voor Jalicia, denk je dan. Ja, kijk eens hier. Maar die vind ik gaaf. Oh, kijk eens hier. Er zit een koetje bij. Nou, bestel die maar dan. Ja? Ja, dat doen we de jongens wel anders. Hupplee. Nee, we gaan even door met shoppen. We moeten voor de jongens nog eigenlijk wat hebben. Ja, gewoon even voor de jongens wat even kijken. Even wacht, kijken. Even gaan zoeken. Speelgoed. Even kijken. Wat zullen we eens gaan doen? RC. Auto's. Zie je dat? Mag ik er eentje uitzoeken dan? Even kijken wat ze hebben hoor. De jongens zijn heel erg van het blauw natuurlijk. Oh, een grote. Doe die rechter daar eens. Die? Die ziet er wel vet uit. Kijk eens hier. Nee, we zijn met toe. Daar hebben we niks over. Ja, kun je een klein filmpje afspelen. Laat eens kijken. Zo. Wow. Is dat ding? Ja. Dat was dat ding. Wow. Hi. Gaat die zo hard? Ja. Grappig. Ja, die is vet. Dat wil ik ook. Nog een stukje. Dat wil ik ook. Op een skatepark. Dat gaan we nog bestellen gewoon. Je kunt er niet lachen. Die wil ik hebben. Kijk eens wat hier alleen zijn. Ja, zie je dat? 80 km per uur, jongens. Oh. Die gaat hard. Er staan nog meer technische gegevens hierbij. Maar we zetten even linkjes onderaan in de beschrijving van deze video. We gaan gewoon bestellen. Want dat we kunnen nog doen. Heel lang over gaan mekkeren. We gaan gewoon bestellen. Gaan we even kijken hoe lang het duurt voordat het hier is. Maar ja, dit wil ik hebben. En als we de spulletjes dan binnen hebben, zijn jullie de eerste die het gaan zien. Tadaa! Verrassing! Hey, je hebt het binnen? Ik heb het al binnen. Wauw. Amper 2 weken. Hey, die vinden we cool. Dat kijk, is het meisje die ook wel leuk vindt. Het kasteeltje. Leuk, joh. Maar, kijk hier dan. Wat een joekel. Dit wordt een grote. En ik denk dat de jongens dit hartstikke leuk gaan vinden. Zullen we naar beneden gaan? Ja, cool hoor. Van de jongens verrassen. Kijk naar mij. Wat is dat? Buiten spelen? Ja! We zijn buiten aangekomen op het speelterrein. Hier gaan we rijden. Ik wil af en toe nog een rampje mee pakken ook. Ik vind het mooi spul hoor, dames en heren. Dit is de auto. Wat een joekel, hè? Oh. Kijk dan. Papa is er blijer mee dan de kinderen, want die zijn ergens te bekennen. Jongens! Grijs auto! Mooi, hè? Hij is zwaar, hoor. Nee, ja. De afstandsbediening natuurlijk. Hebben we nodig. Hoe ga je rijden? Ja, dan ga ik je dadelijk laten zien. We gaan hem eerst even openmaken. Oh, jij daar batterijhemdje dan thuis. Ja. Dat is een ventilatortje om te koelen. Dat is, weet ik niet. Dat is, weet ik ook niet. Ik ga even kijken. Dat is van de Riese. Er zit een heel mooi voorbeeldje bij. Kijk, dus alle onderdelen staan erop. Ik heb hem helemaal in en uit elkaar halen. Zie je dat? Alle onderdelen. Maar ik ben blij dat hij al in elkaar zit. Ik moet alleen maar te gaan rijden. Ik zet hem even aan, want hier zit de aan- en uitknop. Ik zet de kap er weer op en dan zet ik hem op de grond. Dan gaan we gassen. Vorigpennetje is er weer op. Ook dat nog. En zie je dat? Ja, het verlicht hij nog. Achter ook.
Ja? Ja, hij moet hard gaan. Hij moet echt hard gaan. Ik ben benieuwd. Daar gaat hij, hè? Hoe doe je dat? Hoe doe je dat? Zal ik hem over de rem sturen? Ja. Wat moeilijk sturen op jullie, jongens. Ja, ben je klaar, cameravrouw? Oh, ja. Oh, die naast je gaat. Daar gaat ie. Ik zou even een beetje afstellen als het gaat. Dat gaat erg hard op een of andere manier, maar je kan hem hier bijstellen. Cool. En Jason, wat vind je ervan? Mooi. Ja, vind je mooi? Hey. Jason, wat vind jij ervan? Vind je hem leuk? Ik heb hem iets anders afgesteld, die niet zo heel hard gaat. Als je hem indrukt naar achteren, dan rij je naar voren. Hiermee stuur je naar links en rechts. Ja? En ga je hier naar links en welke kant gaat hij dan op? Moet je heel voorzichtig. Je moet niet in één keer indrukken heel hard, want dan gaat hij heel hard weg. Je moet heel voorzichtig. Kijk, let op, heel voorzichtig. Zie je? Ja, natuurlijk. Ja? Ga je achteruit? Zo. Zie je? Moet je eerst afmaken, allemaal gas geven. Nee. Snap je? Oké, dan ga je nu heel rustig rijden. Dan ga je heel rustig rijden, nog een keer proberen. Goed zo. Ja, zeg je. Hallo, wat denk je? Hij kan hem nog beter dan ik had gedacht, jongens. Oh. Nee, hij is alweer kapot. Kijk wat de schade is. Ja, hij rijdt gelukkig nog, dus dat is wel fijn. Nou, hij gaat er goed mee om. Beter dan ik had gedacht. Omdat hij niet vol tegen dat ding aan knallen, dat bedoel ik. Nou, dat was de voorverlichting. Maar hij doet het nog. Hoi, man. Ja, de volgende is aan de beurt. Man, ga zo. Oh, nee, nee. Oh. Misschien toch maar minder dure cadeaus kopen in de toekomst. 3.500 euro. Ga even testen. Ik wil het. Ja, papa, daar oprijden. Ja, wel goede grip hoor. Jaden, jij mag. Oké, ik ga het je uitleggen. Heel rustig naar achteren, dan gaat hij vooruit. En zo gaat hij sturen, ja? Oké, geef maar een heel klein beetje gas. Ligt hij op zijn zij ligt hij nou. Vind het wel een stoer ding. Hij kan niet de trap op, Melanie. Het is een auto. Trouw achter het stuur. Heb je nou ook dat ding van een kind afgepakt? Laat dat kind toch even, joh. Ach, kom nou. Kom, laat Jaden. Oh. Je doet achteruit, kijk, dat doe je zo. Kijk, nee. Kijk. Achteruit, doe je zo. In de voor. Stop! Nu kan je weer vooruit. Ah! Nee, oh. Ja, dat kan niet. Jalisa is aan de beurt. Even wachten, want ze gaan hem eruit halen, want dan gaat hij weer aan.
is wonderbaarlijk, dames en heren, maar hij loopt nog steeds. Mag je hem doen? Oh, zo kan je strijken. Stop! Wow. Wat gaat? Ja, daar komt ie. In de halfpijp. Daar stond wat, ik kon niet achter de halfpijp lang. Zet hem maar weer terug, jongens. Ja! Daar gaat hij weer. Hoi. Toch papa speelt met de auto. Ja. Maar het zal wel lukken. Bijna! Tuurlijk. En waarom ga je achter? Als je naar voren drukt, draai je achteruit. Jason, Trisha is aan de beurt. Ja! Goed zo, juist! Juist! Oei. Yes! Dat gaat wel hard, hoor. Dit is de mama, dit is de mama! Nee, dit is de mama! Ja, mama, mama! Oh, nee! Oh! Dat was nog best een nette sprong. Die heb ik nog niet gemaakt vandaag. Die kwam mooi op z'n wielen terecht. Wat zeg je? Gelukkig wel wachten. Ja, gelukkig wel. Allee, geef maar gas, Alicia. Geef maar gas. Nou, rij eruit, dan kom je uit. Hij kan overal doorheen. Hopsa. Ja, dit is wel een goed autootje, hoor. Ik vind het wel een vet autootje zo. Ik vind het wel leuk. Nee, kijk uit, kijk uit. Even kijken over welke ramp een goede sprong kunnen maken. Ja, die kan dit gooien. Laat op. Ja? Dit gaat niks worden. Dit gaat echt niks worden. Ja? Ga je gang maar. Welke ramp ga je pakken? Ja. Nee, omdat jij hem kapot rijdt. Mama rijdt hem liever zelf kapot. Ik rijd niet kapot meer. De volgende stunt, dames en heren, wordt de steile wand. Kom je? Je hebt een goed idee, Jason. Kom je zitten op de rand. Ja, Trisha, Jason, kom zitten op de rand. Spring met de autootje over jullie heen. Ga maar zitten, goed zo. Blijven jullie zitten? Ja. Ready, set, dan komt de auto. Hij komt in. Pak Jalisha, pak Jalisha, kom. De allerlaatste stunt en daarna gaan we hem opruimen, want er is niet meer zoveel van over. Hey. Ik vond het in elk geval wel een leuke video. Ik moet er her en her een beetje repareren. Het is jammer dat de kinderen iets te klein voor waren, al heb ik het meest gesloopt samen met mijn mama. Maar ik zou zeggen, jongens, bedankt voor het kijken en tot morgen tot 4 uur. Tot dan! Abonneer je op Good Life en vergeet niet op de bel naast de abonneerknop te drukken. Dan ontvang je van elke vlog een melding en pushbericht en mis je helemaal niks meer. Dus druk op de bel!